Op de Monsignor Keuningstraat in Postert gebeurde vrijdagmiddag een ongeval. Door nog onbekende oorzaak ontsting een aanrijding tussen twee personenauto's. De bestuurder van een van de twee wagens raakte zodanig gewond dat ook de brandweer eraan te pas moest komen. De man is met behulp van brandweermensen veilig uit de auto gehaald en overgebracht naar het ziekenhuis. Zijn auto werd op een onoverzichtelijk kruispunt in de flank geraakt. De politie heeft ter plaatse met de bestuurder van de andere auto gesproken om de toedracht van het ongeval te achterhalen.